Het is 26 mei. Dit is de podcast. Mij aan tafel de technisch manager van SC Heerenveen, Johan Hansma. Johan, vlien weekend zie het oud-profvoetballer Geert-Jelle de Vries op die stoel. En hij zei dat Cambuur maar liefst 15 nieuwe spelers helje had. Hoeveel spelers helle sto deze zomer naar Heerenveen? Dat is een groot vraagteken. Roelof, wat denk je? Stuk of 6. Stuk of 6. Ik heb hier dus helemaal geen nieuwe spelen naar Heerenveen. Nee? Hoeveel met Johan op? Hoeveel met jou? Laten we beginnen met een stuk als 4. Het is duidelijk, hè? We gaan weer een heel soort te bepraten in een grootvolle nagelnije oorlevering van de Sportcast. Het seizoen zit er definitief op. Heerenveen is in de play-offs uitskekelen terug FC Utrecht. Elke keer een kind op vakantie uit zijn man. En dat is de technisch manager. Want het wordt een drokke simmer. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de Sportcast van Omroep Friesland. FC Utrecht komt op een 1-0 vastsprong. We zijn nog maar direct begonnen door de tweede helft. En het is die verrekte spits Stepanov die de Marien trapert. Komt van Stekbal op Vente. Vente pakt het hem. Vente pakt het hem. Ja, een geweldige stift. Hoe doet hij het? Hij doet het. Komt die vastzet van Caruani. Oh! Kopbal van Verhoorn. Ja, die beste kopbal aan de kant van FC Utrecht. Dat misschien nou ik wel een beetje bloed roept als het ware. Misschien dan nou ik wel op en roeren willen. Nee joh, net Nog panikeren. steeds net, Niks nog aan de steeds hoorn, net. natuurlijk Oké, net. oké. Dan moeten we wel even oppassen, want hij komt zo aan via de rechterflank. Komt er een vastzet bij de tweede peel. Caruani! Ja! Oh. Het is strijden. Nou, Litmachien, Sanderste minuut van het duel. Vente stapt er doorheen. De Tretsko zit hier. Oh, de bal van Roosting verloren. En daar is die Oosterlingstreffer. Ja. Ken het dan toch nog? Op Lassenouros, kan die de bal weer rond is. Ja, dat kan hij op Tretsko. Jongen, het is niet goed. Het seizoen zit erop voor SC Heerenveen, want het is clear over en uit. En hier aan tafel Ando Faber, Roelof de Vries en Johan Hansma. Welkom, speciaal welkom voor jou, Johan. Hoe is het nou eigenlijk in het Abelense stadion? Elke nien is op vakantie, elke nien zou het fijne vakantie, Johan. En dan is de enige, werd het jocht nog baand? Dat was vrijdag al. Want we hadden natuurlijk donderdagavond gespeeld. En vrijdag hebben we afscheid genomen van iedereen die in de voetbalafdeling werkzaam is zo'n beetje. Dus ja, ik zit helemaal in mijn uppie in de vleugel van het voetbal. Ja, elke nien is een tropisch oord. De trainer is ook al richting, waar zou hij heen, Robert Veldman? Ja, die had ik net nog aan de lijn. Die gaat naar Turkije. Oké, en de spelers die waaien ook uit hoe de hele verhoord. Ja, we hebben een paar die mogen nog in het land spelen. Maar de rest ligt ergens op een strand waarschijnlijk al. De jongens zijn nog even een paar dagen in Ibiza geweest aan het einde van het seizoen. En die genieten nu van hun vakantie. Ja, en Do zit dan helemaal moederziel alleenig in het enorme Abelense stadion. Ja. Maar alleen nog op de telefoon. Ja, ik heb het niet makkelijk. Nee, dat is al duidelijk. Hoe net te wachten bij de koffieautomaat. Nee. Ik kan zelf koffie halen. Dat is weer het nadeel. Ik moet wel weer zelf koffie halen. Maar goed, aan de andere kant, een beetje beweging is ook niet slecht. Nee, zo is het. Jongens, de competitie zit erop. We zitten midden in de transferperiode. De technisch manager van Heerenveen zit aan tafel. Ja. Nou, Roelof. Nieuwtjes. Dit wordt de grote name-dropping show. Ja, name-dropping, denk nou. Nou, van Gibson en Isaac Bjerkebo. Ze komen alle even voorbij. Oh, mooi. En de meesten die denken nou van wat binnen voor onbekende namen. Maar ja, goed. Meer keer je net betalen, Ja, toch? maar Bjerkebo is van Sirius, toch? Is van Sirius. Ja, daar zit Peter Hansson. Ja. En dat je Gibson, Gibson ja. ja net kennen, dan moet je voortzeppen. Want Ja. dan ben je geen serieuze voetbalvolger. Dus Ja. dan zei ze nou elke niet die Gibson. Ja, net. Wat nou zeppen. Stoppen. Ja. Belediging dit. Maar Johan, heeft nou al een soort van dream oncape in de holle? Nee, want dat is niet zo 1, 2, 3 eenvoudig. Want we hebben wel allemaal namen op lijsten staan die interessant zijn. Maar je bent natuurlijk wel afhankelijk van A, wat levert er onze spelers op, de verkoop van onze spelers. En B, zijn ze dan nog beschikbaar? Ja. Dus ja, je kan wel nu dat willen. Maar ten opzichte van afgelopen jaar is dat dit jaar wat moeilijker. Want vorig jaar wisten we al dat de selectie kleiner was bij aanvang van het seizoen. Dus konden we aanvullen aan de voorkant. En nu hebben wij volgens mij, moet ik niet liegen, 19 spelers nog onder contract staan van de A-selectie. Ja, Moet je hem maar eerst goed. verkeerpje voordat je hem verkeerpje kennen? Of is er wel een potje? Nou, je kan wel voor investeren op basis van toekomstige verkopen. Dus dat betekent van de verkopen die we doen, dat is een bruto verkoopsom. Daar blijft een netto bedrag over. Hè, want je hebt altijd afdrachten die je hebt naar zaakwaarnemers, speler, dan wel oude club.
Van dat netto geld moeten we een gedeelte gebruiken voor de tekorten. En als je dan een beetje een inschatting maakt wat je eventueel zou kunnen gaan verkopen, wat dat op gaat leveren, dan zouden we eventueel wel voor kunnen investeren. Okay. Maar er zit wel een risico aan, want als de speler niet verkocht wordt, dan hebben we dat probleem. Maar even een atemosje. 2,2 operationeel tekort. Er komt 1,2 miljoen van Ewijk. Nog een bedragje erbij van de promotie van Elversberg. Maar ik wil zeggen dat dat een ton is. Dat is 1,3. Dus daar zul ik nog wel... Ik ben je nou al kwijt, man. We hebben nog een ton oer van het operationeel tekort. Ja. De mensen die net zet binnen bij Gibson, die zeppen dus nog. Ja. Hij kan niet goed rekenen. Nee, maar we hebben een tekort. Daar is ook al een beetje meegenomen dat we ook spelers moeten verkopen in die zin. Dus dat is ietsje groter en dat bedrag klopt niet helemaal zoals jij hem schetst. Nee. Maar goed, Heerenveen is als 8e eindigen. Uitskekelen in de play-offs. Als je het plat slaat, dan is het hetzelfde resultaat als vorig jaar. Maar dat doen we net, Roelof. Want het gevoel is heel anders, hè? Het is volle positiever. Nou, nee, ik ben nog steeds agrijnig aan het Nee, maar als je puur weer omsjogt op het oude seizoen. Ja, maar dat vind ik op dit start nog een beetje lastig. Oh, echt? Ja, dat vind ik echt, ja. Maar dat wie toortje? Vreed, Sneun, Snijn, ik 4 dagen later. Ik ga naar de 10 15 wedstrijden of zou ik voel gewoon Heerenveen heel het Europees voetbal. En omdat ik zo op dat moment beter voel dan FC Utrecht bijvoorbeeld. Maar ja, FC Utrecht klapte nog even een paar miljoentjes in de winterstop. Die had er Steppenhoff en nog wel wat klasbakken. Alacon inderdaad, ja. Zeker Jalbieder natuurlijk. Ik vind ik fantastische voetballer. Ja, goed. En ja, dat maakt het uiteindelijk misschien ik wel een beetje het verschil. Zo'n je op een bepaalde manier wel uitlezen kunnen in die dit wat u net mee altijd leert, jongens. Net hopen. Hoop is uitgestelde teleurstelling. Ja. En ik vind dat Heerenveen hem eigenlijk verdienen hier om te winnen in Utrecht. Dus dat zit er dan zo natuurlijk even uitzoomen. Mooi seizoen. Keurig dingen, puntenaantal prima, leuk voetbalseizoen. Zit een goede ontwikkeling weer in de richting, misschien wel weer in de top 100 komen. Maar ja, die laatste stap naar die top 100 daar, ja, dat is natuurlijk nog wel een pittige klus. Want er maakt er nog wel even wat miljoen bij. Maar goed, dus hebben we het doen, hè? Die stap naar de top 7... Kijk, als je kijkt welke ploegen boven Heerenveen staan, dat zijn ploegen die en qua investeringen en qua salarishuis extreem veel meer hebben dan dat wij als Heerenveen hebben. Dus om daarbij aan te sluiten zullen we heel creatief moeten zijn en het vooral in de werkwijze ook moeten zoeken. Goed, we gaan naar de stellingen, Johan. Dus kwad en bondig antwoord Jan en de kinderletter altijd verder omkomen. En de eerste is voor jou, Johan. Grutte kongens dat Joris van Overheem takum seizoen bij Utrecht voetballet. Nee. Andor, ik verheug mij enorm op mijn allereerste kennismaking met de nieuwe Cambuur-trainer Johan Plat. Absoluut. Ja. Het wordt net lang meer. Zeker net. Roelof, Jacob Trenskov wordt deze zomer verkocht van Bopper het 10 miljoen. Nee. Andor, Lucas Jetten, het achterneefje van premier Rob Jetten, speelde het takumseizoen bij Cambuur. Cambuur gaat voor een extreem linkse flank. Dus ja. Extreem links? Ja. Roelof, wat Anthony Correia kin Henk Brughek? Tuurlijk. Ja. En de laatste is dan voor Johan. Dit wordt voor mij de allerdrokste transfersimmer ooit. Nee. Maar neem u eens mooi, Johan. Wat kunnen we Olivier verwachten? Want Roelof en ik, wij verwachten eigenlijk wel dat er een heel soort spelers voortgaan. Nou, het succes van dit seizoen heeft ook een keerzijde. Is dat er veel spelers in de belangstelling komen te staan. Maar dat is aan de andere kant ook wat we graag willen. En wat past bij Heerenveen. En wat hoort bij, denk ik, ook de ambitie die we hebben uitgesproken aan het begin van het seizoen. Hè. We willen inzetten op ontwikkeling van spelers. Ze beter maken. En uiteindelijk willen we dichter bij die top 7 komen waar we het net over hebben. Dan moeten we geld verdienen met transfers. Ja, maar bijvoorbeeld een Joris van Overheem. Zijn contract reed nog niet terug. Je woont heel graag dat hij bijtekenen zou. Dat hij zijn contract verlengen zou. Maar dat wil hij zelf net. Nee, dat klopt. Wij zijn hartstikke blij met de komst van Joris. Afgelopen zomer daar veel tijd en energie in gestopt. En hartstikke mooi dat hij ook is gekomen. En ik denk dat we ook kunnen constateren dat hij gewoon een hele belangrijke speler was. Zeker. In de speelwijze, maar ook in de uitstraling van de club. Ik bedoel, dus je wil hem net kwijt? Nee, we willen hem ook niet kwijt. Als je een van je betere spelers wil je altijd graag behouden. En helemaal wat hij al zegt. Ik heb geprobeerd om zijn contract te verlengen. Met hem in gesprek daarover geweest. Maar hij was daar resoluut in dat dat geen optie was. Nee. Nou ja, goed. En daar is hem nog interviewd. Naar Aurien van de wedstrijd in FC Utrecht. Nou, ik spits me eerst naar de wedstrijd in Ajax. Het laatste competitiewedstrijd. Toen interviewde ik hem al te vragen van hoe zit het dan bij die contract. Hij zei, ik wil er niet al te veel over zeggen. Want we zijn nog maar de competitie of maar het voetbal bezig. Ik heb wel zeggen dat mijn contract dat ik dat net verleng. Dus dat rint je in nog een ier en dan rint het aan. Toen spits ik hem naar Utrecht weer. En toen dacht ik,
Joris, die moet ik hebben. Want hoe zit het nou? Want de competitie is nou klaar, dus dan kun je nou misschien nu lezen hoe en wat. Ja. Maar eromheen draaien en net echt Wat heeft hij gezegd? net echt een direct een antwoordje aan. Dat we dat in de zomer wel gezien. Iets in die trant. Een echte voetballer. Ja, maar dan had je er wel een gevoel bij. Dat je denkt, Wat is die gevoel? Nou ja, en dan helemaal met een letter uitlekte via ESPN dat FC Utrecht hem hebben. Toen dacht ik, heb ik nog even dat spelen zo van Utrecht? Nou, dat is wel heel suggestief. Maar ja, ik heb er niet zo'n goed gevoel bij. Ik denk dat die... Nou is de vraag natuurlijk, als Utrecht komt en ze bieden... Bij welk bedrag wat Jereveen Narcissen Nou, Roelof, nog geen 4 minuten lien heb ik de stellings. Nee. Johan vallen. Ja. Grutte komt dat Joris van Overheem takken seizoen bij FC Utrecht voetballert. En Johan zei nee. Ja, op dit moment is de situatie zo dat wij ervan uitgaan en graag willen dat Joris bij ons blijft. Maar als Van Seumeren met de flappen zwaait, dan... Ja, maar dat is de voetballerij. Dat weten we allemaal hoe dat werkt. Dat geldt niet alleen voor hem. Dat geldt voor eigenlijk alle spelers die bij Heerenveen voetballen. Ja. Hij met Peter mij van Overheem viert en zijn van nou ja, wij willen dat stop Dus ja, in principe welke club er komt. Nou, ik heb, ik weet niet meer precies, maar een tijdje geleden met Joris en zijn zaakwaarnemer gesproken. Er was mijn intentie om zijn contract open te breken en te verlengen met nog een jaar. Toen wij met elkaar begonnen was ook onze intentie om voor 3 jaar met hem aan de slag te gaan. Uiteindelijk koos hij er bewust voor om met 2 jaar contract te willen hebben. Nou, daar hebben wij mee ingestemd. Maar nogmaals, dat geeft ook al aan dat wij heel tevreden zijn dat wij met hem verder zouden willen. Alleen, goed, hij was daar heel resoluut in dat hij niet open staat voor verlenging. Nee. Maar hast hem op verteld van nou ja, wij willen je gewoon nog niet contract horen. Dus Zeker, Ekkel zeker. komt Utrecht of welke club dan ook. Ja, ik heb gezegd dat wij bezig zijn met het ontwikkelen van onze ambitie. En daar hoort een speler als Joris van Overheem ook bij. En heeft een hele belangrijke rol. En je kan je voorstellen dat ik die niet zomaar laat gaan. Nee. Een orenjongen, die denk ik heel belangrijk hier. maar wacht even, is er al interesse van clubs? Ben er al clubs die zich bij Dijmelden hebben? Ja, wat je net zei over Utrecht. Utrecht heeft zich wel gemeld, maar dat hebben we afgewimpeld. Ja, en die hebben al een bod dan ik. Ja, Maar hoe wimpel je dat dan hoor, Johan? nou gewoon zeggen dat ik daar niet mee akkoord ga. Geen interesse, Jammer Jordi Zuidam. Precies. Zo Maar gaat die is dat. nou want Overheem is super belangrijk voor Jereveen. Ja. Misschien zelfs international. Nou. Nee, geen interesse. Nee. Maar Hij stond niet op de lijst, toch? Van hoe volle list hem in? Eh, nou ja, dat weet Johan. Nee, de vraag is onduidelijk. Ja, want Johan geen antwoord op het Sieven Ik ben hier natuurlijk. niet voor niets gekomen. Ik moet wel wat advies Oké, hebben. Ja. nou, alles boven de 12 miljoen is je fot. Ja, ik denk 12 miljoen. Ik denk zelfs boven de 4. 4 miljoen? Ja, ik denk dat hij is zo belangrijk. Oké. Soms zien leeft hij het. En Nou, hij is dat wel hij heel nog een belangrijk. contract heeft. Ja, maar, en dat ik natuurlijk vraag van als je Cedric Hatenboer daarna kunt halen. Oh, vergees advies. Even een adviesje. Cedric Hatenboer. Nee, kijk, weet je, het is sowieso ook altijd belangrijk. Wat is je alternatief? Ja, dat bedoel ik, ja. En wat is haalbaar? Zeker En laten kunnen we daar ook weer mee richting de toekomst? Ja, en dan moet je alle namen ook de revue laten passeren. Ja. Dus, Ja. Even een orennaam, jongens. Jacob Trenskov. Die is wisselen van zaakwaarnemer. Wat voor signaal is dat? nou, dat is al een tijdje ook aan de gang. Ik denk dat ik daar wel een maand of 3 ook mee bezig ben geweest met hem, met Jacob zelf. Nee, niet om hem naar een andere zaak te nemen, maar ik wist Nee, wel om te van... verlengen misschien. Nee, niet om te verlengen. Ik wist wel van zijn wens om naar een andere zaakwaarnemer over te stappen. En recentelijk is dat gebeurd. En ik heb inmiddels ook een gesprek gevoerd met zijn nieuwe zaakwaarnemer over de mogelijke toekomstige transfer. Ja, want spelers wisselen vaak van management met het oog op een eventuele transfer. Nou, dat weet ik niet. Dan moet je Jacob hiervoor uitnodigen. Want ik weet niet wat de redenen zijn voor spelers om dat te doen. Alleen, hij heeft ervoor als de gekozen. meesten dan seppen bij Gibson, ja, dan seppen ze hier dol uit we hier een Engelstalige Ja, maar- zweetdel zetten. Ja, nou ja, dat weet ik niet. Want dat kan best Deen is interessant het, zijn. excuus. Ja, het is een Deen. Hij is ook geselecteerd voor de nationale ploeg. Ching. Nou ja, daar worden ze niet goedkoper van. Nee, dat is wel feitelijk juist. Ja. Maar een stukje context. Hij is oerstap naar SEG. SEG is weer de zaakwaarnemersgroep die nogal belutst is bij Feyenoord. En vooral omdat in ieder geval de grote man van SEG de beste vriend is van Robin van Persie. Hey. Feyenoord. Ja. Ja. Hij is nou al de link, maar Ja. Jacob Trenskov gaat naar Feyenoord. 90%. Nee, dat laat is overdreven. Het Maar wordt wel makkelijker hier. ik vind wel dat wij die link wel eventjes lezen matten, dat die er is. En Oké. dat is net zo raar toch, dat ik die link lees. Ja, SEG is internationaal gewoon een hele grote speler op de markt. En ik denk dat Jacob zijn wens niet is om in Nederland te blijven, denk ik. Oh. Maar dat weet ik niet. Maar dat denk ik. Ik denk dat Jacob graag een stap naar
Hij is al van Denemarken naar Nederland, maar dat hij weer een stap naar een ander land wil maken. En had hij ook een jongen bij Jim van ik wil deze simmer die stapmeidje? Ja, in principe wel. Ik denk dat het ook wel een heel goed moment zou kunnen zijn voor Heerenveen, mits de prijs daar ook naar is. Ja, maar goed, dan hebben we het dus al gewoon over Trenskov, Van Overheem, maar dus net voor. Trenskov liever ik net, neem ik hoor. Die is wel heel belangrijk. In principe willen wij onze basiself helemaal niet kwijt. Want we hebben denk ik net wel geconstateerd dat we een goed seizoen hebben. Het is het beste seizoen sinds 2014-15. Toen hadden we 50 punten, nu hebben we 51 punten. We hebben de laatste 10 jaar, 11 jaar 1 keer een positief doelsaldo gehad van +1. En dit jaar is het weer plus. Ik denk dat we aantrekkelijk voetbal spelen. Ik denk dat de mensen gemiddeld gezien genoten hebben. Het stadion zit vol. Dus in basis wil je je basisspelers helemaal niet kwijt. En wil je liever aan de bovenkant nieuwe spelers erbij halen. Ja, wist je wat er trouwens ex uit? Robin Veldman. Nou, even jij jongens. Robin Veldman. Hopen dat het team een beetje bij elkaar blijft? Ja, want ik vind het wel een lekker teampje. Ik vind wel dat we lekker kunnen voetballen. Tuurlijk willen we versterken, want als je nu kijkt wat Utrecht zeg maar, in de tweede helft nog kan brengen en wat ze nog op de bank hebben zitten, daar willen wij in kwaliteit ook nog wel wat specifieker en meer kwaliteit om op het einde nog wat te kunnen forceren in ook kwaliteit of snelheid of een individuele actie. Nou ja, daar zijn we al druk mee doende. Ja, dat zei Robin Veldman. Jongens die het wel voortgaan, allereerst Luc Brouwers. Die kon is vrij goed, toch? Ja, kijk, de situatie van Luc is dermate gedurende het seizoen veranderd. Hè? Van aanvoerder, basisspeler naar nog steeds aanvoerder zijn. Maar wel natuurlijk de laatste maanden veel minder gespeeld. Hij is net happy. Nee, maar dat is ook gewoon goed. Want als wisselspelers bij ons happy zouden zijn, dat is ook niet wat je wilt. Nee, dus die mooi valt. Ik heb ook met Luc gesproken, net zoals met de anderen ook gesproken. En Luc heeft ook de wens om een transfer te maken. Ja, een oude jongen die de wens had om naar het Boetland te gaan is Sam Kersten. Hoe zit dat dan? Nou, dat is eigenlijk hetzelfde verhaal als Luc Brouwers. Maar Sam is een basisspeler. Ja, zeker. Zeker. Ja, we zijn ook heel tevreden. Ik vind dat Sam een heel goed seizoen heeft gedraaid. Ik vind ook dat hij zich ontwikkeld heeft. Hij is even geprikkeld geweest in de periode dat hij op de bank zat. En toen mocht hij invallen tegen Excelsior. En toen schoot hij hem bijna door het net heen. Hij kan toch scoren. Ja, maar hey, Nog eentje. weet je wel hoeveel doelpuntenmakers wij in onze selectie hebben gehad? Ja, 16 volgens mij. Ja, niet goed. 17? 17. Nee, maar en daar is Sam er één van. En natuurlijk zit Sam ook op een leeftijd dat als hij nog een keer een transfer wil maken, hij heeft nog 2 jaar contract. En nog 1 jaar plus nog een optie voor een jaar. Dan is dat misschien ook wel een mooi moment. Maar dat geldt ook weer voor wat is de prijs en wat is mijn alternatief. Want daar gaat het om. Wij willen ook sportief de lijn doorzetten die we nu hebben ingezet. Ja, maar goed, die hebben nog wel een beetje achtervang, toch? Want Willemsen bloot, alhoewel, daar zal misschien ook wel interesse voor komen. Ja, dat zou ook kunnen. Die heeft zich ook stormachtig ontwikkeld. En dat is ook wel weer mooi. Maar daar zit ook weer een groot vraagteken omheen. Ja, en een heel heeg prijskaartje. Nou ja, goed, die ligt nog ook enkele jaren vast. En ook zijn zaakwaarnemer heb ik gesproken. En kijk, mijn mening is, maar daar kan ik hem niet mee binnenhouden. Maar mijn mening is, het zou verstandig zijn dat hij nog een jaar bij Heerenveen gaat spelen. Ja, hij is nog net van management verloren. Nee, ik heb zijn manager recentelijk nog gesproken. En tot de dag van vandaag nog geen berichtgeving dat hij gaat veranderen. Zijn er ook clubs die zich melden hebben van Willemsen? Nee, bij ons heeft er niemand zich concreet gemeld voor Willemsen. Oké, en Oké. we hier het nog over, welke speel ik niet hiervoor nog hoor? Oliver, hiervoor, Sam Kersten. Ja, Kersten en Luc Brouwers. Was er, bij 12 verschillende situaties, was voor Luc Brouwers wel een transferbedrag, hè? Ik wil liefst wel, natuurlijk. zowel voor Luc als voor Sam willen wij gewoon een transferbedrag hebben. Want we moeten ook weer een nieuwe speler daarvoor terughalen. Ja. Dus Lijkt me logisch, maar bij Luc Brouwers dan zit ik ontevreden, zit op de bank. Ja, maar Luc heeft wel waarde voor de club. Hè? Ja. Vergis je Nee, niet, ik tuurlijk. weet niet meer precies. Maar ik denk dat hij 6 goals heeft gemaakt. En iets ook in die aantallen assist. Ondanks dat hij in deze situatie zit. En het is een op- en top prof. En als de prijs ernaar is, zullen we hem ook een mooie transfer gunnen. Maar die moeten wel zijn, want we moeten wel verder. Ja, die gaat niet gewoon transfervrij door. Want Oliver Brouwde, daar zal ik interesse voor wezen. Ja, die gaat ook niet transfervrij de deur uit. Nee, maar hoorst er wel rekken mooi dat hij voortgaat, Oliver Brouwde? Ja, zeker. En daar hebben we eigenlijk al op geanticipeerd door vorig seizoen Mats Egbrink binnen te halen. Daar hebben we tegen Mats ook gezegd in de gesprekken die ik met hem gehad aan de voorkant in de zomer. Dat hij een jaar moet investeren. Want de kans bestaat dat Oliver Brouwde een transfer gaat maken. Die wens had hij al. Die had hij al gelijk aangegeven. Die heeft natuurlijk al bijna
100 wedstrijden, competitiewedstrijden gespeeld in het eerste. Dus ja, dat is ook een moment om een keer een stap te maken. Ja, maar goed, ze zijn heel stiekem. Hebben we al best wel een soort spelers. dat bleef Hebben net al, voor. nou ja, Nou ja, het is allemaal niet gezegd dat deze spelers weggaan. Maar je bent met de mensen wel, met de spelers of de zaakwaarnemers, ben je wel in gesprek over de situatie. Zodat wij wel kunnen sorteren op een eventueel vertrek. ja, Omdat maar we bij elke speler gaan vragen, is er al een bod geweest of is er al een club geweest? Maar Nee, bij Brouwer speelt op dit moment ook niks concreets. Oké. Die speelt nog een interland, hè? Aankomende week, volgende week zeg maar. Dus en ik denk dat die daarna dat spel ook pas gaat beginnen. zijn er gaan, stel je voor, hè, je hem hier in de play-offs woen. Ja. Dan moest je hem 23 juli weer onder bak. Dat Ja. is voor een technisch manager helemaal net te dwan. Nou, wel als je alle spelers blijven. Hè? Ja. En we hebben er op papier hebben we er 23. Ja, oké, maar we hebben ze correct al. Saison, 8 jongens, Ja, maar misschien Guinea mogelijk. misschien Oliver als we Fort. Europees hadden gespeeld, dat ze allemaal zeiden van ik blijf nog een jaar. Linde, Ja. zou ik nog Heb ik nog niet keer. zo Nee, Nee. Linde, Jongens, ja. Snoppert. Ja. Zagaritis. Ja, Noppert. Ja. Nou, Noppert mag wel transfervrij vertrekken. Oh ja. Oké. Ja. En Hopland? Hopland staat ook bij ons onder contract. Gewoon betalen. Die moeten ze ook gewoon. Ja, het is. Kijk, ik draai hem om. Op het moment dat de speler ontevreden is, of wij ontevreden over een speler zijn, moeten we vaak ook betalen. Dus ja, we kiezen er met z'n allen voor om contracten af te sluiten. En dan moet je dat ook gewoon op een bepaalde manier respecteren. En op het moment dat een speler van een contract af wil of een club wil een speler hebben, ja, dan vind ik het heel normaal dat we daarvoor betalen. Ja, maar goed, eventjes, wie even tussen neus en lippen. Maar Noppert, Andries Noppert, transfervrij. Ja. Dat is nog even een nijtje. Ja, nou, dat heb ik volgens mij vorige keer al gezegd. Nou, maar nou komt het met chocoladeletters op deze podcast te staan. Ja, dat mag. Maar kijk, Andries verdient het gewoon om nog een kijk, die is natuurlijk door de situatie bij Heerenveen, denk ik dat het goed is dat hij nog ergens anders gaat keepen. Om zijn carrière nog een mooi vervolg te geven. En dat verdient hij ook. Kijk, hij is een geweldige gast in de groep. Hij vult zijn rol fantastisch in. Maar ja, hij is 31 en hij kan nog gewoon jaren keepen. Maar ja, wij hebben Bernd Klaverboer op doel staan en daar kiezen wij voor. Zo Zo, is als het. je vond komt er op een salarishuis voor 4 tot 4,5 ton beschikbaar. Dus ja, dat kun je dan ook weer op plein investeren. Ja, klopt dat? Ja, hij gaat hem dragen. Nou, het klopt dat als Andries gaat vertrekken, dat er ruimte komt in het salarishuis. Ja, dat klopt. oké. Behoorlijk wat Dat ruimte. bedoelde ik eigenlijk niet. Ja, behoorlijk wat En ruimte. met dat geld kan ik aanvallend 5 waarschijnlijk... nieuwe spelers halen. Nou, dat zeg ik niet. Dat ligt eraan welk niveau. Maar daar kan ik aanvallend wel iets mee doen. Goed zo. Neem even een slokje water, Johan. Ja, Hè, is goed. want we zitten lekker op een praat. We gaan even naar de orenkant van de tafel. Andor. Want Doe heeft laatst een praat met de collega van Johan. Ja. De technisch manager van Cambuur, Lars Lamboy. Nou, de belangrijkste vraag is eigenlijk... Nou maar op. Wat? Ja, Nou maar op. nou maar op. Ja, nou maar op. Nou, eind vorige week heb ik contact met hem gekregen. Ja. Dat is me Juster en Joert nog net slagen. Ik denk dat de hitte-actie effect had op zijn telefoon. Dat hij oorbelesten is. Want ik kan hem net te pakken krijgen. Maar goed, dan de ene belangrijkste vraag. Had ze al een spits? Nee, Nee. net dat ik weet. Op drie linksbacks. Likas bij Heerenveen circuleren de Wonam natuurlijk. Dit is toch de grote name-dropping show. Dus Julian Rijkhoff. Nou ja, Big Leagues. Past Ja. in het profiel. Zo op het zien, u ervoor te kennen, zo in de spitspelen kennen. Is een Nederlandse jongen. Het channel bij Almere, bij Jong Ajax. Alleen dat ik vraag me af of hij betelbaar is. Want hij leidt nog vast bij Ajax. Een van de redenen waarom Lamboy net opneemt, is dat hij druk is met een speler die het oud is. En nevens mijn informatie, ik heb het dus net bevestigd krijgen bij Lamboy, dat zit ik erbij. Ik heb het wel bezocht voor zelfs. Is dat Lucas Jetten, zie naam me voel, niet correct al. Het achterneefje van onze premier. Ja, van Rob Jetten. Lucas Jetten is een linksback. Had jarenlang in de jeugd van Ajax spelen. 18 jaar nog maar. Maar mij daar transfervrij voort. Maar Contract met even verlengen. voor mij. Morgan Costarelli. Ja, Dat wie ook een linksback. ik ben Bras trouwens- Marsman. Is nog altijd. Ik ja. ben op de vingers stikt, want het is een Fransman, dus het is waarschijnlijk Morgan. Morgan Costarelli. Ja, maar Johan weet ja. dat. Johan komt heel vaak in Johan Frankrijk. Fransma. Ja, zeker. Ik kom wel eens in Frankrijk. Ja, maar is het Morgan? Weet ik niet. Ik ken hem niet. Maar goed, maar Costarelli is ook een linksback. Ja. Ze hebben dus ook Brammetje Marsman. Ja. En nou, het is een belangrijke positie, de linksback van Cambuur. Ja, dat kun je wel Ze zijn zien. nou 3 linksbacks en geen spits. Dat klopt. Maar Yves Nou, van Trij- der Zanden is natuurlijk. Maar Maar, Ivan die Trijk misschien centraal. Weet ik net, dat vraagteken. Maar Hey, Lucas Jetten speelde ook linksbuiten hè? Bij Ajax. Ja. Jong Ajax. wingback. nou ja, Kan ook. stel Johan Plat
zou mijn wingback spelen willen. Dat zou Lucas Jette misschien die positie vervullen kennen. Dat zou Marsman ook. Dat zou Costrelli denk ik ook op basis van wat we over hem jet hebben. Maar wat ik begreep is dat Marsman in principe UTM mij naar een andere club. Dat is ook wel weer opvallend, want zijn optie is in april nog lichter. Dus ja, waarom doe je dat? Als je 12 man letter erachter komen, nee, we willen toch een betere. Misschien dat kan we nog yield on hem verzinnen wil. Dat zou kennen. Roddy, is hij hier ooit interesse? Trouwens, vrienden weeken, toen zoenen we even bellen met Johnny Jansen. Ja. Maar die zit op Bali en hier de allerlaatste wedstrijd. Dat is toen net slagen. We gaan bellen, jongen, en bellen. Maar we kregen hem net te pakken. Maar waar goed nice, jongens. Start er maar in. Johnny dan Ronnie Di Bali. Hey, goeiedag mannen. Ja, daar is hij. Dag Johnny, jongen. Nou goed, vertel, het seizoen zit erop in Indonesië met Bali United. Hoe is het allemaal bevallen? Nou, we hebben een heel mooi jaar gehad. Waarin het best wel lastig was om onze manier van voetballen zeg maar voor elkaar te krijgen bij de groep. Daar hebben we echt lang de tijd voor nodig gehad. Het was zeker wisselvallig. Alleen richting het einde dan begonnen we echt goed te voetballen. En hebben ook echt goede resultaten gehaald. En ja, daar moet ik zeggen dat ik daar wel een heel goed gevoel aan heb overgehouden. Ja, want je bent uiteindelijk als 8e eindigen. Wie dat ook de doelstelling? Nou, ik moet zeggen dat in de voorbereiding wij eigenlijk alles wonnen en alles fluitend ging. Toen dachten we van nou, dit ziet er allemaal goed uit. Wij kunnen wel meedoen met top 5. Nou, dat hebben we dus niet gehaald. Ik moet ook zeggen dat we daar ook wel wat kwaliteit in, dat bij ons daarin ontbrak. Maar ik denk dat wij het goed hebben gedaan met de 8e plek. Ja, en van, ja, dat is ook wel nieuwsgierig natuurlijk. Van, hoe shot die takkomst er nou uit? Bloosto eigenlijk together met Ronnie Pander daar in Indonesië bij Bali? Of mis je Nederland? Nou, ik mis Nederland zeker. En dat is met name dat je natuurlijk je dochtertje niet dicht bij je hebt en je gezin niet bij je hebt. Dus dat mis ik zeker. Maar het plan is om 1 jaar bij te gaan tekenen. En dat is wel afhankelijk van, ik ben rond met de club. Maar het is wel afhankelijk of Jeffrey en Ronnie rond gaan komen met de club. Maar goed, dat is nu allemaal in gang. En ik hoop dat het zo snel mogelijk rondkomt. En dan gaan we met z'n drieën weer een nieuw avontuur aan op Bali. Ja, maar daar heeft het dus goed naar zin. En zij zijn dus echt heel tevreden hoe hij. Ja, dat voor nu wel. Ja. Oh, dat is allemaal roos. Ja, maar we hebben daar best wel bijzondere dingen meegemaakt. Na 10 dagen wilden ze mijn contract al verlengen. Nou, die voorbereiding hebben we echt fantastisch gedaan. Ik zeg, maar waarom wil je nou mijn contract verlengen? We hebben nog niet eens competitie gespeeld. Dat was misschien wel niet zo'n beste opmerking. Maar goed, want daarna verloren we weer eens een paar wedstrijden. Ja, dan wilden ze weer niet praten, dan wilden ze weer verlengen. Want dan wonnen we weer een paar wedstrijden. Nou, zo is het de hele jaren wel doorgegaan. En aan het einde van de rit zetten we gewoon een hele goede serie neer. En ja, dan wilden ze weer praten over verlengen. Nou, dat wilde ik ook wel. En we zien eigenlijk wel toekomst om daar aankomend jaar nog weer dingen te gaan verbeteren. En hopelijk dat we echt mee kunnen doen met de top 5. Maar ja, Johnny Nobisto Roen bij Bali United. En dan krijgt door het nice. Jereveen had de vacature voor een assistent-trainer. Tinks dan net, Johan Hansma hoeft niet te bellen. Nou, allereerst wist ik niet dat er een vacature was. Oh. Dus nee, daar heb ik niet over nagedacht. Deze job die bevalt me heel erg goed. En wat er in de toekomst gaat gebeuren zien we wel weer. En dan wel weer. Maar dit wil ik gewoon nog een jaar meemaken. Vooralsnog bloost lekker in Indonesië bij Bali. Ja, joh, dat is prachtig mooi. En prachtig mooie ervaring. Aankomend jaar komt het gezin daar naartoe. Dus dat wordt het helemaal mooi. Ja, wij maken er rekening in. Ja, wij maken er rekening in. dat is al een hier. Jongens, dat is al een hier. Maar we zien je daar op. Johnny, hartstikke bedankt dat ze even online komen woedest. Hé hey mannen, en jullie zijn welkom. Oké, dank je. Hoi, hoi. Hoi. Ciao, ciao. Hoi, hoi. Ciao, hoi, hoi. Nou, Johnny Jans, het is toch nog slag, hè, om hem op de telefoon te krijgen. Maar nou is de vraag natuurlijk, want er is dus nog een onderhandeling met Jeffrey Talan en Ronnie Pander. Ja. Misschien wordt er wel vanaf een andere hoek aan hun getrokken. Vanuit de hoeken van SC Heerenveen. Ja. Ja, je kijkt nu naar mij, maar... Oh ja, don't get that word. En dan zie ik het Ja, nog nee, van wij, Brugge. ja, wij zijn... Ik vond wel een leuk bruggetje. Maar ook. Ja, zeker een heel leuk bruggetje. Ja. Henk heeft een mooie overstap gemaakt naar Telstar. Ja, nee, dat weten wij. Dat is dus net omgegaan. Nee. Wie is dat trouwens vernuven dat Telstar bij Henk Brugge uitkwam? Nou, dit speelde ook al een tijdje. X aantal weken, 4-5 weken denk ik, dat het al aan de gang was. Dus wij waren al op de hoogte. Henk heeft altijd zijn ambitie uitgesproken aan ons
dat hij, als hij de kans krijgt om een keer hoofdtrainer te worden, bij voorkeur heeft hij ook altijd gezegd, het liefste bij Heerenveen. Maar goed, we hebben Robin en we zijn heel tevreden over Robin. Dus wat dat betreft was er geen optie. Ja, en toen kwam Telstar om de hoek kijken. En aan de ene kant vinden we het hartstikke jammer dat hij gaat. Want het is gewoon een hele goede trainer. Een hele goede assistent-trainer. Ligt ook goed in de groep. En is het als dat drok? En we hebben een hele goede staf. En er is genoeg werk te doen. Ja, dat klopt. Dus aan de andere kant vinden we het ook wel weer mooi. En zijn we ook wel weer trots dat we een trainer hebben ontwikkeld. Dat die gelijk vanaf de cursus als hoofdtrainer bij Telstar in kan stappen. En wie weet, met zijn ervaringen helpt dat ook weer richting de toekomst mogelijk bij Heerenveen. Want dat is weer een ander voordeeltje. Ja, op dit stuit is trouwens de persconferentie aan de gang van Henk Brugge in Velsen-Zuid. Ja, dat is toch heel bijzonder. Hè? Ja, hij heeft vanmorgen zijn officiële VC5-diploma gehaald. Dat zag ik in de app. Oké, en wat is dat, VC5? Nou, dan ben je officieel coach betaald voetbal. En dan mag je voor de groep staan. Ja. Oké. Goed zo. Telefoon. Nee, hallo, met wie hebben wij het genoegen? Ja, goedemiddag met Henk Brugge. Ja, dit is Henk Brugge. Ja, dag Henk. Kijk, is de persconferentie nog bezig, Henk? Ja, nou ja, persconferentie. Er zijn wat mensen van de pers aanwezig. Ja, hoe druk is het? Relatief druk. Relatief druk. Mee. Noem eens wat namen, weten wij het ook een beetje. Daar kunnen we een beetje een voorstelling van maken. Simon Zwartkruis van de VI. Zo. Ja. Zo. Noord-Hollands Dagblad is aanwezig. Omroep Flevoland is aanwezig. Kijk, ja. Dus die hebben wel de moeite genomen om deze kant te komen. Moeten wij jou als Fries gaan beschouwen, hè? Ja, nee, en nog wat meer schrijvende pers ook. Een lokaal blad, de Jutter. Dus, Oké, kijk eens aan. En Leo Driessen, de perschef natuurlijk. Wat willen ze allemaal weten, Henk? Waarom ik de keuze voor Telstar heb gemaakt? Dat ik de grote schoenen van Anthony Correa moet vullen. Ja. En met name van wie Henk Brugge is. Ja, nou, goede vragen allemaal. Hè. Ik zal ze nu op mijn lijstje allemaal doorstrepen. Maar wat dacht jij op het moment toen Telstar jou benaderde? Nou, het was een belletje van Peter Hofstede of ik een keertje een bakje koffie met hem wilde komen drinken. Om eens nader kennis te maken. En dat heb ik aangegrepen als een kans om mezelf ook te presenteren. Dus ik heb toen een presentatie voorbereid voor de club Telstar en hoe ik naar hun situatie kijk. En wie ik dan ben als hoofdtrainer zijnde. Om in die situatie uiteindelijk misschien wel hoofdtrainer te kunnen worden. Ja, komt er voor jou wel een droom uit nu? Want je hebt natuurlijk heel lang, wilde je actief zijn als hoofdtrainer en nu ook nog op het hoogste niveau in Nederland? Ja, zeker. Iedere keer als ik weer een stap maak in mijn carrière is er een volgende droom die uitkomt. Maar dat je een van de 18 stoeltjes in de Eredivisie mag bezetten als eerste plus, ja, dat is natuurlijk wel een droom die uitkomt, ja. Ja, nu zijn we nu ook wel heel erg nieuwsgierig naar je volgende droom. Nou, kijk, ik ben jeugdtrainer geweest, hoofdopleiding geweest. Ik ben assistent bij veel nationale teams geweest. Assistenttrainer geweest in de Eredivisie bij een hele mooie club bij Heerenveen. En nu begint het avontuur hoofdtrainerschap. Dus, en dat begint bij Telstar. En vanuit hier wil je natuurlijk weer volgende stappen maken naar mooie clubs die uiteindelijk zo gek genoeg zijn om mij als hoofdtrainer te pakken. Wacht even, Henk. Wij willen gewoon graag horen dat jij nu via Telstar de droom hebt om ooit weer als hoofdtrainer bij Heerenveen terug te keren. Wil je dat even zeggen? Met Simon Zwartkruis op de achtergrond. Via Telstar. Via Telstar? De droom verwezenlijken om ooit hoofdtrainer te worden bij Heerenveen. Ja, dat is mooi. Bedankt, Henk. Heeft Simon Zwartkruis dit ook gehoord? Ja. Nee, die staat op een afstandje. Boeien. Hey, want Henk, Telstar werkt misschien wel met het kleinste budget van de Eredivisie. Ga je nog spelers meenemen uit Heerenveen? Want we hoorden net van Johan, Andries Noppert is transfervrij. Ja, dat is niet waar trouwens. Maar is dat niet waar? Nee. Ik ben absoluut niet van plan om spelers mee te nemen naar Velsen Zuid. Ik vind het ook wel gevaarlijk om spelers mee te nemen. Ook voor de speler zelf. Want dan wordt hij toch wel op een bepaalde manier ontvangen, ook binnen de groep.
Maar zeg nooit nooit. Maar Zeg in nooit eerste instantie absoluut niet. Henk, nog even een vraag die ik toch net wel een beetje miste. Een zeer sterke vraag, al zeg ik het zelf. Totaal geen cliché, maar het tweede seizoen in de Eredivisie is altijd het moeilijkste, Henk. Hoe ga jij ervoor zorgen dat jij Telstar er toch gaat inhouden? Ja, dit heb ik vaker gehoord. En ik geloof ook echt wel dat het zo is. Maar de groep die er was afgelopen seizoen bij Telstar... Ja, die jongens maken nu ook allemaal mooie stappen. Dus er zal toch wel een sterk vernieuwd Telstar volgend seizoen op de mat staan. Daarnaast zijn er ook heel veel stafleden die stappen hebben gemaakt. Dus ja, ik heb ook invloed op de samenstelling van de nieuwe staf. Dus gezamenlijk met Telstar zijn wij daar ook stappen in aan het maken. Over de budgetten, die gaan nu ook omhoog. Nu ze nog een jaar in de Eredivisie blijven. Dus er liggen heel veel mogelijkheden om uiteindelijk iets moois en iets nieuws neer te zetten. Dat de opdracht heel pittig is, ja, dat is een ding wat zeker is. Maar uiteindelijk geloof ik daar 100% in dat het gaat lukken. Want anders had ik er niet aan moeten beginnen. Helemaal goed. Dankjewel, Henk. Laatste vraag trouwens. Met wie heb je straks nog een interview? En met Simon. Oh, met Simon. Oké. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd. wachten omdat jullie voorgingen. Ja, nou dat is een mooi zo. Prioriteit. Hou dat vast. Goed, Hou dat vast. Ja. En heel veel succes, Henk, bij Telstar. Ja, man. Dankjewel. En Oh. jullie ook succes met de uitzending. Dankjewel. Hoi, hoi. Oké, doei. Ja, want bist nou eigenlijk al op zoek naar een vervanger? Ja? Ik kan al een naam nemen? Het is toch de grote name-dropping show. Timo Klomp. Nou, ik hou hem nog even voor me. Timo Klomp? Zie je het op het punt? Ja, Nee, ik was maar er dichtbij. Maar ik denk toch verstandig is om het niet te zeggen. Nee, want het is nog net helemaal... Nou, we zijn in gesprek. Oké. Is dat een Kennen wij hem? interne kandidaat of een externe kandidaat? Externe kandidaat. Externe kandidaat. Klompen, streep. Ja. Geert Arendsrode? Timo zit in de scouting, hè? Ja, dus al een jaar. die is intern. Kind die Trosco, werkt bij hem. Ja. Dat doen wij bij de Omroep ook al hier. Is, Dat het, is ook al hier is het toch. Ronnie Pander of Jeffy Talan? Nee. Nee. Geert Arendsrode? Nee. Michel Breuer? Ja, we stoppen er nu mee. Want Hij stopt met Michel. Michel zit volgens mij hartstikke goed bij Excelsior en doet het daar heel erg goed. Heeft hij snor? Die ik gesproken heb niet. Goed zo. Er binnen weer een soort joggersvragen binnenkamer, Johan. En dit is een vraag van Johannes. Johannes die zei van, sjost er nog altijd naar de Scandinavische merk? Of is de concurrentie daar misschien wat te grut? En sjost er vooral naar Oreland, Big Leagues, het tweede niveau van Frankrijk? Wij kijken eigenlijk in basis door heel Europa. Dus laat ik dat vooropstellen. Dus EU-spelers, dat is het meest belangrijke. Voorkeur is altijd Nederlanders. Dan het liefste buitenlanders die al bekend zijn met de Nederlandse competitie. En als derde de buitenlanders. Als je dan praat over de markten, dan is Scandinavië voor Heerenveen een extreem duur land geworden. Zelfs op het tweede niveau in bijvoorbeeld Denemarken moet je transfersommen betalen die wij niet kunnen betalen voor spelers. Dus dan ga je ook je aandacht verleggen naar andere markten, waaronder Frankrijk. Maar ik geloof dat nu bijna alle eredivisieclubs en KKD-clubs al in Frankrijk aan het scouten zijn. Cambuur shopt alleen nog maar bij Lille. Ja, dat kan. Maar gewoon het is een groot... als je kijkt naar Frankrijk, dat is zo'n groot land met zoveel goede spelers. En daar zijn de salarissen en de transfersommen beter aansluitend bij het budget van Heerenveen. Ja, want we nemen aan het begin van dit programma neemden wij Isaac Bjerkebo. Zweedse linksboeten, speelt bij Sirius. Ja. En Jim hebben we een keerwerkersverbond bij Sirius, dacht ik? Petter Nou, Hansson niets, zit er. maar wij Of hing je hem dat vroeger? Petter heeft mij niet bekend, maar Petter Hansson is daar assistenttrainer. Ja, maar Sam Bjerkebo, is dat een interessante speler? Ja, maar dat zijn jongens die zijn onhaalbaar voor ons. Die jongen heeft volgens mij een contract tot 29. Daar zul je zo 4-5 miljoen voor moeten betalen, denk ik. Dus kansloos. Wat is de maximale transfersom die Ja, stoot van doel bist om uit te gaan? Ja, maar dat is een beetje afhankelijk van de inkomsten die we gaan genereren. Kijk, dat zeg ik al. Als je een speler verkoopt voor 5 miljoen, dan heb je niet 5 miljoen te besteden. En helemaal niet in de situatie bij Heerenveen. Dus dat betekent dat er afdrachten zijn. Een stuk gaat naar tekort. En dan blijft er een bedrag over waarmee je herinvesteringen kan doen. Dus als je daarnaar kijkt, ja, dan zijn grote transfersommen, wat afgelopen zomer ook niet is geweest, zijn gewoon uit den boze. Is Thomas Jurgensen dan ik dat meer haalbaar?
Wat is dat voor jongen? Wat is dit? Viborg. Thomas Jurgensen? Viborg. Ja, maar Viborg is ook gewoon een hele dure club. Ja, geworden. Ja. En gewoon de KKD, is dat nog interessant? Want er komen hier joggers en die komen met namen. Je let op. Ja. Devin Haan, spits van Willem II. Nou, die kennen we natuurlijk al hier. Uriel van Aalst, middenvelder van Willem II. Lars de Blok van VVV, linksback. En Gabien Blankaart, centrale verdediger van VVV Venlo. Ja, het zijn allemaal bekende jongens die wij kennen. Wij hebben de KKD uitvoerig gescout. Dus we hebben daar echt wel goed in beeld. Maar ook daarvoor zijn zelfs bedragen die zijn soms te groot voor een club als Heerenveen. Volgens mij is Sjeusstrand voor ergens rond de 2 miljoen verkocht. Om even aan te geven dat je ook voor dat soort spelers dus al dat soort bedragen moet gaan betalen. Nou, dat hebben wij op dit moment niet op de plank liggen. Nee, en bij Cambuur, want ik neem dit zijn namen van de KKD van Johan. Maar staan die ook bij Cambuur op een listje? Weet ik net. Een Haan liet het mij net helpen. Want Willem II is natuurlijk hetzelfde kaliber als Cambuur. Ik kreeg promoviëren. Ik sluit natuurlijk dat die jongens van VVV... dat zijn natuurlijk wel clubs die in een wat leger segment zitten. Cambuur mikt ook om Maar Nederlandse ze hebben wel 3 linksbacks, zei je net, hè? Ja, dus Blankaart, daar gaat een streep hoor. En Die komt net. Ja. Al kennen jullie ook nog wel in het centrum moeten voeten. Maar Cambuur... Lars de Blok dit direct van het listje, ja. Zeker linksback. Ja, maar Lars is een linksback. Ja. Komt van Feyenoord. Dan blunt er al net vol hoor. Maar zo'n Uriel van Aalst, het is inderdaad ook een interessante middenvelder. Echt power, dynamiek. Maar ja, dat soort jongens die gaan net van Willem II naar Cambuur. Dus die ben voor Cambuur net helpen. Nee, en Pelle Clement van Sparta is transfervrij. Ja, die skient wel op het listje te staan in Ljouwert. Kan ik me ook wel wat bij voorstellen. Is een jongen met een heel soort ondervinding. Dat vind ik dus echt een goede voetballer. Echt een Pelle goede Clement. voetballer. Past in wat Cambuur nog ziet. Namelijk een iets onvallende middenvelder. Maar ja, er wordt ook suggereerd dat Heerenveen hem op het listje gaat zoeken. Ik denk dat Clement misschien nog wel een was meer vrede. beetje betere clubs Zit je als nou? Cambuur eventueel onken. Maar litten we ons Johan Hansmas natuurlijk. die bij Heerenveen op het listje staan. Nou, nog Staat een Pelle middenvelder. voor- Wij kijken ook naar de transfervrije spelers in de Eredivisie uiteraard. En dan ga je altijd de balans moeten we opmaken met kwaliteit, leeftijdsopbouw. Maar sommige spelers willen ook eigenlijk alleen maar komen om te spelen. Dus daar heb je ook mee te maken. Dus we moeten zorgen dat die balans heel erg goed is. Maar op dit moment hebben wij nog steeds en Marcus Lindé en Luc Brouwers en Joris van Overheem en Ringo Meerveld. En Levi Smans. En Levi Smans die terugkomt. Ja, zeker. Dus ja, middenvelders genoeg. Kitolano Op dit moment wel. Kitolano is ik transfervrij nou. Ja, maar Kitolano... Is dat zeker? Ja, dat is ook een hele interessante Ja. speler. Dat gaat de Bodo Glimt. Ja. Maar Ja. die bedragen die bij dat soort clubs in Noorwegen ook al rondgaan. Champions League club. Ja, dat is onbetaalbaar voor Heerenveen. Gerke, hier ik nog een suggestie. Gerke. Kunnen wij, wanneer kunnen wij Gibson verwachten in het Heerenveen shirt? Want dat scheelt dus minimaal zo'n 20 doelpunten bij corners stak op seizoen. Oeh, lengte mag er wel bij, ja. Lengte wel, maar hij is ook regelmatig geblesseerd. Dus dan moet hij er wel zijn op het moment dat we spelen. Ja, Ja. dat zoeken we. Nou ja, goed. Als we dat nou regelen bij Maar volgens mij heeft hij niet zo heel veel speelminuten hoor. Volgens mij best wel Nee, dat regelmatig is wel zijn blessures. probleem inderdaad. Ja. Het is te vaak blesseren. Ja. En Hij is wel lang. Hij is wel lang. En dat is nou heel eerlijk. Want wij zien het bij die uitwedstrijd. FC Utrecht, Heerenveen. En de beste koppen, dat weten we al hier. Dat is Van der Hoorn, Mike van der Hoorn. En waar wie de man dekken, daar zei ze al 3 keer ja. Dus ik denk dat ze het wist. Dit wie het eerste wat ik mij afvraag. Hopelijk weet Johan het antwoord. Maar hoe is het mogelijk dat Brouwde Van der Hoorn dekken mag? Ja, daar kan je. Laat ik eerst beginnen met het verhaal dat de staf daar uitvoerig met elkaar over debatteert. Van wat is nou het beste om dit op te lossen? Utrecht werkt vaak met blokkers. En probeert natuurlijk hun beste koppers altijd vrij te krijgen. Op het moment dat je te maken hebt met blokkers. En je wordt uitgeblokt, ben je altijd kansloos. Dus wij hadden er in dit geval voor gekozen. En dat ging eigenlijk best wel goed. Want volgens mij kreeg Oliver Brouwde in beginsel van die wedstrijd... kreeg hij 2 of 3 keer een vrije trap mee. Omdat Van der Hoorn hem volgens mij door de lucht gooide. En wegslingerde. Hadden wij ervoor gekozen om en Dylan Vente en Sagaritis... en Maas Willems in de zone te zetten. Zodat als de bal daar komt, dat ze hem zouden aan kunnen vallen. Als je de goal tegen ziet, dan zie je dat Sagaritis net onder die bal doorgaat. Dus die timed verkeerd. En dan kom je wel in de situatie dat Oliver Brouwde een stukje kleiner is dan Van der Hoorn. Ja, en dan word je wel geklopt. Hij kopt hem ook fantastisch binnen. Maar dit wie indien die net gebeurt, Johan. De beste kopper, zet je net Saïd Bakati op. Ik was vroeger, ik zou je vertellen, ik was vroeger ook niet een onaardige kopper, denk ik. Maar ik stond altijd op de 5 meter. En altijd in de zone. Ja.
Dus jullie hebben niet goed opgelet vroeger. Nee, ja, Foppe woe altijd zonnedekking, toch? We hebben ook zonnedekking gehad. Dat is ook wel eens goed gegaan. Ook wel eens niet goed gegaan. Want bij zonnedekking moet je wel echt je zone verdedigen. En als er dan ook maar iemand zit te slapen en hij valt ergens tussen, dan ben je weer het bokje. Maar ik mis de naam van Sam Kersten. Ik had die situaties aan net paraat. Maar, Ja, maar zij hebben natuurlijk best wel veel grote jongens op het veld staan. Eerthuizen is nog langer dan Van der Hoorn. Daar is die Sam Kersten bij. Ja, klopt. Ja. En we moeten ook constateren dat Sam Kersten niet onze beste kopper is, toch? Nee, misschien net. Maar goed, het scheelt wel een hele meter. En dat wil het helpen bij Mike Zeker, van der maar dat is Hoorn. een keuze die je maakt. En dat gaat tot dat moment gaat het gewoon helemaal goed. Is er niks aan de hand. Volgens mij is er geen vrije trap of corner gevaarlijk geweest tot dat moment. Alleen ja, dat ene momentje dat... Het is in ieder geval goed doen, toch? Ja, er is er zeker over nagedacht. Misschien ook maar een mooi ontwikkelpuntje. Ik had nog een vraag van Brian. Brian Wouters, die had een vraag over de keepers. Hij zei het, als Noppert transfervrij Fotgit, dat weten we nou. Ja, die is niet transfervrij, want dat is wat Henk Brugge bedoelde. Dat hij uit contract loopt. Hij heeft nog 1 jaar contract. Maar hij is vergezen op de helien. Ja. Ja, oké. Maar goed, hij zei dus, Brian, als Noppert Fotgit, zie je hem dan een tweede doelman of streamt er een keeper terug vanuit de jeugd? En hij neemt dan Timo Schreuder, een jochetje die speelt bij de onder 21. Ja, nou ja, het antwoord is al gegeven. Timo sluit aan in de voorbereiding bij het eerste elftal. En nog een vraag, wat is dan het perspectief van Norin Bakker? Want die had een oor in het contract. Nee, die heeft nog 1 jaar contract. Nog 1 jaar contract, dus die blijft gewoon. Ja. Of... Ja, maar dat is ook de voetballerij. Ook voor Nordin. Ik weet wel dat er links en rechts wel wat beweging rondom hem is. Maar goed, aan de andere kant, wij zijn heel blij met Nordin. Want wij denken dat we met Nordin een fantastische collega hebben. Die ook Bernd helpt en beter maakt. Maar ook gewoon een betrouwbare keeper is op het moment dat er nood aan de man is. Ja, we gaan er even vluchtig in, jongens. Want oors komen we nooit naar de eind. Ruben, die wil weten of Emmanuel Poku van Almere City een optie is voor de vleugels. Dat is een rechtsbuiten die ik al ken vanuit mijn tijd bij Almere. Ja. Ik heb zijn eerste contract gedaan bij Almere. Zit er clausule in? Ik heb zijn eerste contract gedaan. Dus zit er een clausule in. En Johan is op de hichte van die clausule. Alleen dat is een rechtsbuiten die rol heel anders invult dan Jacob Trensko daar nu invult. Dus daar moeten wij ook met elkaar ook overeenstemming over hebben hoe je dat in wilt vullen. Want het is niet alleen maar 1 speler halen. Kijk, daar zit het misverstand vaak bij mensen. Is dat je kan wel 1 speler halen, maar dat heeft altijd consequenties voor de andere spelers in het elftal. En je betekent dat ik denk dat mooi aan de linkerkant kun je dat ook goed zien. Bij ons is Sagaritis en Rivera. Dat is een tandempje. Net zoals Broude en Trensko ook een tandem is. En zo zit je heel erg te puzzelen. Maar op het moment dat je een rechtsbuiten hebt die heel erg aan de zijlijn speelt. En eigenlijk een omschakelspeler is, met ruimte nodig heeft. Dan vraagt dat wat anders van je rechtsback of je middenveld bezet. Ja, die vlocht er net doorheen natuurlijk. Nee, dat is het bekende Dumfries-Frimpong verhaal. Ja, maar dat heeft wel consequenties voor de rest van je elftal ook. Ja. Name dropping nog even? Natuurlijk. Ja, is er zin in? Het is toch de name dropping show. Als Trensko Fotgit, zou de naam Alexandru Dobre, die wat? Nee. Oh. En Adin Molnar? Die naam ken ik. Van MTK Budapest. MTK Budapest. 21. Ja. Is dat een serieuze optie? Nou, ik ga nu niet in op allerlei namen. Jammer, want anders. Dat is wel jammer. Ik kijk even scheef mee op jouw telefoon. Maar nou, er staan er nog heel veel op. Ik heb ze nu genoemd. Nee, ik heb ze nu genoemd. Nee, maar goed. Kijk, weet je, dan kom ik weer terug. Het momentum is ook bepalend. Wij willen graag beter worden. Maar we moeten ook realistisch zijn. Op het moment dat wij Trensko verkopen of Linde verkopen, zullen wij nooit direct een betere speler halen. Maar op termijn moet hij ook weer net zo goed of nog beter worden. Want dat is hoe het werkt. Hè. Ik bedoel, je kan niet verwachten dat als die spelers weggaan en we halen er eentje die duidelijk goedkoper is, dat die gelijk het level heeft wat we willen hebben. Bij Cambuur had de spits prioriteit. Is dat bij Jim? Want Noordaal zit natuurlijk voort, dus Jim alleen nog Vente nog. Ja, als je nu kijkt, hebben wij 7 verdedigers in onze selectie voor aankomend seizoen. Dus dan hebben we eigenlijk nog iedereen binnenboord. Er is nog niks vertrokken. Op middenveld hebben we ook keuze genoeg. En dan zit vooral voorin het probleem. Vooral op de spitspositie en nog een buitenspeler. Dat zijn nu, als je nu zou zeggen wat moet erbij, dan zijn die 2 posities, vinden we dat we ons moeten versterken. Oké, ik kan nog een naam van een boetespeler, want dit is uiteindelijk de grote name-dropping show. Marley Dors van Almere City. Ja, die heb ik ook een contract gegeven. Nou, linksboetes, zullen we een clausule zetten? 3 goals, 2 assists. Ja, dat is een jongen die dit jaar begonnen is volgens mij in Jong Almere, in de 2e divisie. Heeft zich enorm goed ontwikkeld. Is een creatieve, maar is eigenlijk meer linksbuiten dan rechtsbuiten. Zet maar streep door. En daarvoor hebben wij ook nog jongens op
onder contract staan. Oké, iets concreters dan. Geert, die wil graag weten op hoeveel yield er nou eigenlijk binnenkomt. Nood van Ewijk met Coventry City en Amara Condé met Elversberg promoveert binnen. Ja, voor de financiën moet je of Ruurt hebben of Ferry. Dan is het op de hichte. Maar ik ben wel want die of Roelof. vraagt een hele goede rekening. Maar die rekensom die was niet helemaal juist. Maar dat geeft niet. Nou, het scheelt niet zo heel veel. Nee, ik zei maar ook, bij benadering. Zei Ja, ik. bij In die benadering zin, zei je ook. Volgens mij krijg je een dikke miljoen voor Van Ewijk en iets onder een ton voor Maar op het Condé. moment dat je over geld wil... Ik wil alleen maar over voetbal praten, niet over geld. Oké, Jelte Bosma is net keer naar de vraagprijs voor Trenskov. Dat kan ik net helpen, jongens. Nee, die hebben we niet. Want dat is ook weer bepalend. Kijk, dan ben je ook altijd afhankelijk van welke club er komt. Op het moment dat is niet aan de orde hoor, maar Bayern München komt of Telstar komt, dan zijn er heel andere bedragen mee gemoeid. En wanneer in een window komen ze eind augustus of komen ze nou? Precies. En waar wil de speler heen? Hè? Ik heb ook wel in het verleden bij Heerenveen te maken gehad met Assaidi. En die heb ik 5 keer verkocht. En uiteindelijk aan de 5e club, daar ging die pas heen. Want de andere clubs wilde hij niet heen. En daar heb je ook mee te maken. Ja, dus wij kunnen wel zeggen van Trensko willen we verkopen aan, weet ik veel wat, aan een Duitse ploeg. Omdat dat financieel het beste is. Maar als hij zegt ik wil niet naar Duitsland, maar ik wil naar Frankrijk dan maar voor jullie. Dan verandert dat ook. Ja, zie je, die wilde wel naar Liverpool uiteindelijk. Uiteindelijk wel. Ja. Maar Assaidi wilde niet naar Moskou, wilde niet naar Galatasaray, wilde niet naar Sporting Lissabon en wilde ook niet naar Ajax. Want ik had een akkoord met de Overmars in het mooie Emmeloord afgesloten. En wij gaven elkaar eigenlijk de hand. En hij zei, ik moet alleen nog even met Assaidi bellen. En een uur later belde hij me weer op. Maar Assaidi had toch zich bedacht. En ging niet naar Ajax. Nee, maar door wie is er al uit, maar Mark Overmars. Ja. Vraagprijs, alles, leren bekleding. Ja, alles was Cruise klaar. control. Ja, zat er allemaal bij. Knipperlicht, alles zat erop. Hoe spelers die misschien wel naar Moskou dan willen? Wat vies daar eigenlijk van? Ja. Nou, laten we die discussie net vieren. Maar is Michel Flapper een optie voor hem? Ja, maar Michel heb ik nog gesproken naar Ajax. Die was op de club en die heeft het volgens mij hartstikke goed naar zijn zin in een mooie verre oord, Qatar. En volgens mij is dat nu helemaal niet aan de orde, want hij wil gewoon daar blijven. Oké, dus voor komt zo'n geen optie. We gaan weer even naar Cambuur, want dat peteer met Lars Lamboy, dat wordt langer als alleen een goede spits die net komt. Ja, dat klopt. Ja, maar daar hebben we nog meer over horen. We hebben het onder oren gehoord over de uitbreiding van de datasystemen. Oh ja. Vrij abstract natuurlijk, denk ik, voor het scouting-systeem van boetensteerders. Maar wat het concreet inhoudt is dat ze nou de hele vraag in kaart brengen kennen qua fysieke data en qua voetbaldata. Dus als de Chinese competitie haast, daar kennen zij dan de data van broeken. Dat is bij Cambuur natuurlijk belangrijk. Daar zetten ze heel bot op in. Dus dat is een behoorlijke upgrade. Maar Cambuur scout vooral op data. Dat speelt een wichtige rol. Maar ze gaan er echt nog wel heen, toch? Ze gaan er echt nog wel heen, hè? Ja, zeker. Ze willen echt het liefst spelen zelfs Shen. Dat slaagt het net altijd, maar dat is wel de uitgangspositie. Dus daar gaat het door. Het gaan spelers die het voortmaaien, zoals Nicolas Binder. Interesse voor Bouwhof. Nou ja, dat is ook geen vraagteken, maar die wil ze net verkeerpje voordat het 2K begint. Deze week wordt de selectie bekend. Nou ja, eigenlijk Joen. Oh, ja. Joen. Ja, Joen om zo'n hoeren. Maar we sturen dit om jou 8 minuten. Oh, dus we moesten net op beginnen. Nee, ik wilde net op beginnen. Oh. Maar ik moet wel zeggen, want dat zo eerst vorige week al. Alleen nog toen weer een trainingskamp. En dus ik weet het net, zeg maar, die deadlines voor hetzelfde. Ja, we weten dus nou al dat het jou wacht is. Maar Cambuur Soe over €1000 per dag krijgen. Ja, dat klopt het net helemaal. Maar dat klopt het net, hè? Nee, want wat clubs krijgen voor een speler die naar het WK gaat, dat is baseren op de oren 2 jaar werd een speler spelen had. En de Bouw het nog eerst bij Anderlecht spelen, had nou 1 jaar bij Cambuur spelen. En op het moment dat hij naar het WK gaat, is Cambuur de club. Dus dat betekent dat Cambuur 2 redden krijgt, omdat ze en hij had er het oor onder je spelen en hij speelt het er op het moment dat hij naar het WK gaat. En dan is het nog de club waar hij 2 jaar spelen. Nou, dat is dus Anderlecht. Dus Cambuur krijgt 2 redden, Anderlecht krijgt 1 redden. Cambuur krijgt zo'n €1000 per dag. Een liedse zo'n €1000 per dag. Goed rekenen. Maar dan maakt Roelof, Roelof, ze pakt de rekenmachine er bij. Hoeveel krijg je Cambuur naar de voorronde? Ja, nou dat ben dus 2 weken denk ik. Dus dan is het... ik weet dat Johan daar wist, wanneer begint de FIFA maar rekening? Ja, misschien wel. Volgens mij is het vanaf het moment dat de voorbereiding start. Dus dat is dan in principe... dat is al begonnen. Dat zal haast wezen. Ja, niet overal, hè. Want 24 juni heeft hij de laatste groepswedstrijd. Dus hij zal sowieso onder mij die daar voor het wijs. Dus we uitgaan voor 3 weken.
Ja, het kan, dat zou kunnen, want wij hebben geen internationals op het WK. Dus die rekensom die hebben wij niet gemaakt. Nou, laten we eens 3 weken. We rekken het even alle minuut. Ja, dat is het. Geen 20 keer zo'n. Keer een liedje. Roelof maar eerst gokken. Ietsje minder van zo'n. Het is ongeveer zo'n 60-100. Komt wel op. Geen 20 keer zo'n 60 Ik vind een lange aanjekken. €140.000 ongeveer. Nou, dat is bij toch de groepsfase. Ja, precies. Ja, dat is vergees geld. Vergees yield. Ja, Toch? dat is Zeker, absoluut. zeker. Ja. Zo is dat. Mike, ik nog in het kader name dropping. Natuurlijk. Kan nu een heel opvallend geruchtje. Nogmaals, ik heb het dus net bevestigd gekend. Dus Nee, het maar is gerucht is altijd leuk. Altijd Ja. leuk, ja. Dit is uiteindelijk de grote name dropping Het show. zou misschien wel kennen dat Cambuur het wanden is, maar het veromheljen van Isaac Calon. Oh, toch. China. Herstellende van had 2 slimme knibbelblessures gehad. Had een aantal hier in China zitten. Die zouden samen veromkeren kennen. Iliauwt. Oké. Maar nogmaals, name drop. Was ik nee. nog iets wat zou die kloppen? Nou ja, dat is ik wel leuk. Dat is iets dat wel klopt. Kian Visser, een aantal weken geleden natuurlijk hier te gast Op in de proef podcast. bij Emmen. Op proef bij Emmen. Emmen wil hem misschien letter een contract aanbieden. Wil dat nou nog net. Dus voor eerst is er geen sprake van dat hij daarna Tassil. Hij had geen stages meer uitsteen, dus op dit zuid is het afwachten van Ze willen Kian Visser. misschien letter een contract aanbieden. Ja, maar nou nog in dit stadium nog net. Want hij had de concurrentie van een orenspits, Amir Ismail, die nou nog onder contract zit bij Heerenveen, maar die Niet denk onder ik- contract staat. Nee, hij heeft geen contract. Ja, dat is dan. Dat vertelde me toen hij bij Fortuna Sittard onder Kees van Wonderen. Toen maakte hij zijn basisdebuut of voelde in. Hij maakte niet als voor zijn eerste minuten van Heerenveen. En toen vertelde hij dat hij nou extra vergoeding krijgt van wat is het, €500 of zo per maand. Dat is, dat is ik wel wat van zijn jongen natuurlijk. Ja. Maar nou nou jij Amir misschien Ismail. naar Emmen dat gaat? Nee. Oké. Nee. Oké. Maar ik weet wel, kijk, Menno van Dam kent natuurlijk de spelers van Heerenveen en van Cambuur kent hij goed. Dus ja, het zou me niks verbazen dat zij altijd in de club Heerenveen en in de club Cambuur kijken naar spelers die beschikbaar zouden kunnen zijn. Jongens, we gaan nog 3 minuten en dan zit het oeren erover op. En ik wil nog één kwart onderwerp even onsnijden. En dat is de bouw van de nieuwe trainingsaccommodatie op het terrein Neuste Azoon. Toch? De Azon is een lange sneldiek. Dat is een hele, maar goed, In de buurt van Heerenveen. in de buurt van Heerenveen. Ik weet het, het is net die dossier. Nee. Maar vertel even alles wat je weet. Waar beginnen ze ermee? Dat het belangrijk is dat Heerenveen in de toekomst een nieuw trainerscomplex krijgt. Dat is hartstikke belangrijk voor de groei en de ambitie van de club. Ja, maar wanneer beginnen ze ermee? Wanneer het klaar is. Hey, dan beginnen ze. Nee, wanneer Dan het klaar de is. plannen kleren. Wanneer de plannen zijn klaar. Oh, de plannen zijn klaar. De plannen zijn klaar. Alleen het proces van toekenning, Vergunningen. Ze zit je financiën. bedragen. Dus daar komt er allemaal nog bij kijken. Maar in basis hoe wij het graag zouden willen hebben. Dus als je praat over accommodatievelden, dat is klaar. Oké. Vandaag Hoe komt dat schets het, hoe komt dat er aan nu te zien? Kun je daar al iets over vertellen? Ja, daar hebben we wel beelden. Als je die beelden net zien. Nee, die beelden heb ik net zien. Het is een 3D-film maken van hoe dat er ongeveer uitziet. Maar ja, het ziet er heel mooi uit. ja. Ja. Maar wat kijk er ook in? Ja, Nou, jeetje, hoeveel- dus, Wanneer 2028 kleer? nee, maar dat is alleen al natuurlijk. Dat ging het dus. Ik schat in dat het nog net binnen een hier de skep in de groen gaat. Dat verwacht ik zo net. Nee, het enige wat ik weet van Ferry is dat we verder zijn dan dat we ooit geweest zijn. Kijk, En dat is Zei Kees positief. Rosemond ook trouwens. Oké, nou ja, goed. Ik doe het met de woorden van Ferry. Nee, Dus, maar dat snap ik wel. maar natuurlijk heeft dat aandacht en natuurlijk moet dat. Punt. Ze willen wel druk importeren hoe de hier constructie, maar gemeente Heerenveen, Sportstad Heerenveen. Daar verwacht ik op wat het termijn misschien wel eens een keer een uitsluitsloer dat ze daar wat winst op pakken kunnen. Oké, nou nog 1 minuut, want ook is naar Oegezietse Verlingen. Ja, deze week. Die Is dat komt. die? De topspits? Nee. Is die FC net? John Boody uit Ja. Taiwan. Komt de statistiekjes, hè? 29 wedstrijden, 8 goals, 6 assists. Hoogste niveau van Thailand. Hoogste niveau En van er komt- Thailand. Maar goed. en er komt we het dwalen Twiesel. af. Hij, Twiesler Heide. Ja, oh, sorry. Twiesel. Dat lijkt gevoelig. Ja, die komt deze week waarom in Thailand. Had er een hier spelen. 2 jaar spelen. Had er voor nog op het tweede niveau spelen. Hij wil eigenlijk wel weer naar Europa. Dus zijn zaakwaarnemers zullen onder druk. Hij komt goed volgens mij waarom. Dus daar zullen we inderdaad deze week even op zitten. Hartstikke goed. Jongens, we zijn daar onder overdenkingen. Je moet kiezen en we komen er niet meer op terug. Roelof, waar hellen deze zin met meer naar je spelers? Lars Lamboy of Johan Hansma? Ik ga nou nog van Lars Lamboy. Lars Lamboy. Kan zo veranderen. Oké. Even Sjen, dan gaan we naar Andor. Lucas Jetten of Rob Jetten?
Dan ga ik voor extreem links bij Lucas Jetten. Oké, en dan komt die Johan, speciaal voor jou. De allerlaatste. Voor 20 miljoen euro verkeep je. Of precies dezelfde selectie horen. 20 miljoen verkopen. Hartstikke idee, kaching. Hartstikke mooi. Maar het is Dankjewel. Ja? natuurlijk de name dropping show. Johan, heeft nog Ian? Want die assistent erin, Ja, die woest dat haast staat op het- Priers-Jan. Nee. Zover zijn we nog niet. We zijn er wel mee bezig. Goed. Nijwieke, dank. Dat is weer eens Johan. Maar hij graag wil- gedaan. maar hij had Ja, ik echt word al afronden. primeur. Ik mag Ja, echt een afronden. primeur. Ik zag het door. Tijd is om. Tijd is om. Arjan, ingrijpen. Nijwieke, dan Ingrijpen. ben we er weer. Maar in Nagel naar deze podcast. Dit is trouwens Nijwieke. Dan is het de allerlaatste podcast van dit seizoen. En waar ben je daarop visite? Hans en Wim. Wim. Hans en Wim Anker. Nijwieke in Gezellig. de podcast. Altijd. Goed zo. Graag ont Nijwieke. Dag.